Een prettige kerstdagen en een gelukkig nieuw jaar. Kriesverlichting, Kriesbiem en de Kriesman. Het Iepenloftzwembad, de Wettervlekken in Zuusterveen, is hielendal in de kriessferen. En dat had alles te krijgen met de afsluiting van het zwemseizoen. Voor de verste zwimmers is het van nou dus ook weer gebeurd. Jammer. Heel jammer, maar aan de andere kant, het wordt kouder. Dus ja, dan is het net zo lekker meer om goed te zwemmen. Albert Talen, zweminstructeur in Zuusterveen, zocht tevreden weerom op het zwemseizoen. Al ziet het zwemmen waar net altijd mij. En dat wie te zien in het tal bezoekers. We hebben dit jaar maar 2 keer boven de 1000 bezoekers gezeten. En andere jaren was dat dus gemiddeld een aantal dagen veel vaker. Ik zeg altijd van zon weg, mensen weg. Doch ziet dit net voor alle zwemmers. Alle dagen zwemmen we noorden. Al een jongetje niet. Net zisteende dat het een wisselvallige zwemmen wie en het daardoor net vaak smoor drokwest had in het zwembad, is 2 weken lien wel de 50.000ste bezoeker ontvangen. Maar van 18 september aan ging het dwarren weer een skofje dicht en het zwemseizoen wordt dit weekend in stijl afsluiten. Wij beginnen morgen vroeg om 8 uur met diploma A, vervolgens diploma B. Dat duurt ongeveer tot 3:30. En dan beginnen wij meteen daarna het seizoen af te sluiten in de kerstsfeer. En we hebben dan een sneeuwkarton met dus een heel groot springkussen.